Als je druk bent, heb je niet gelijk ADHD. En dat hoor je de laatste tijd heel vaak. Wat betekent ADHD voor jou in dagelijkse leven? Ja, toch met dingen waar andere mensen niet zoveel moeite mee hebben, ik best wel veel moeite heb. Denk aan kleine huishoudelijke taken of nadenken over dingen, want mijn hoofd is altijd heel erg vol. ADHD betekent voor mij in het dagelijks leven dat ik heel snel overprikkeld ben. Dus als er hele drukke situaties of zo zijn, dan raakt dat hoofdje snel vol. Ik leer er wel weer omgaan. Vroeger had ik het allemaal wel heel zwaar, vond ik het allemaal wel heel heftig. Maar nu ben ik het gewend. Dus ik ben net aan het werk geweest en ik werk met kinderen. Dus als ik dan terugkom, dan voel ik het wel. Dan ben ik wel moe. Maar verder is het wel prima te doen. Zoals je dan echt nijdion on ADHD? Ja, ik ben soms super druk. Ik denk dat ik soms voor sommige mensen heel vervelend kan zijn. Maar voor andere mensen ben ik juist heel leuk. Want ik ben lekker hyper, lekker enthousiast. Dus ja, en echte nadelen. Ja, dat overprikkeld raken kan soms vervelend zijn. Maar daar kom je ook wel overheen. Ik ben heel onhandig en ik loop vaak tegen deuren aan of ik neem een bocht wat te kort. Wat is nevens jij de grootste misvatting over ADHD? Nou, ik denk dat veel zich tegenwoordig zelf diagnosticeren, terwijl het echt wel gediagnosticeerd moet zijn. Als je druk bent, heb je niet gelijk ADHD en dat hoor je de laatste tijd heel vaak. Oh ja, je bent druk, je zal wel ADHD hebben. En dat is echt niet zo. Er zijn echt wel achterliggende redenen waarom je dat hebt. En dat je altijd druk bent. Ik heb echt wel de ADHD, maar ik kan ook heel rustig zijn.